verder, hoe moet ik u bedanken dat u me zoveel mooie dingen hebt afgestaan? Het grote bloemstilleven in de witte lijst is schitterend, van een wilderige schoonheid. U zult nooit beseffen hoe gelukkig deze hele zending me maakt. Het is een compleet gamma van uw kunst. Te beginnen met de 2 vroege tekeningen. Als ze aan de muur hangen, spreken ze even overtuigend aan als schilderijen, tot aan uw recentere boeketten. Is het indiscreet om u te vragen naar data en titels? U maakt u zorgen over de titels. Als ik ze verzin, maakt het me onzeker en vraag ik me af of ze nu te bepalend of juist niet bepalend genoeg zijn. En ik moet u wel zeggen wat een prettige herinneringen ik heb aan de mooie avonden dat we met elkaar spraken, omringd door zoveel werk van mijn hand. Ja, dan heb ik die vaas voor ogen, een van de fraaiste dingen die ik heb geschilderd, nu als een visioen bij me gebleven. Ik ben blij, beste meneer Bonger, dat dit werk in uw handen is. Ik droom soms hoe geheimzinnig het was, de mist waar lichtstralen doorheen schenen, toen we op een ochtend de nachtwacht bekeken. Van harte bedankt, waarde vriend, voor de goede wensen en de herinneringen gewijd aan uw bezoek. Wees u er zeker van dat het voor ons veel betekende. En dat de werken die we van u hebben ons nog nauwer aan het hart liggen, sinds we weten dat u tevreden leek met de omgeving die ze hebben gekregen. Ja, de vaas met bloemen is iets heerlijks. We kijken er elke dag met meer bewondering naar. Toen ik er vanavond naar keek, terwijl ik me verloor in uw prentenmappen, besefte ik me weer opnieuw hoe opmerkelijk uw kunst zich heeft ontwikkeld. Hierbij de lijst van uw grote aankoop. De leegte die daardoor op mijn muren is veroorzaakt, heeft me weer opgewekt aan het werk gezet. Het heeft me opgemonterd. De rekening bedraagt 1400 francs. Ik heb naar een paar van uw lijsten gekeken. Naar sommige met verbazing, ook naar de andere zult u zien. Niets verandert meer aan het werk dan het in verschillende lijsten te zien. Het ene wint er veel bij, het andere lijkt anders, terwijl het op zichzelf niet is veranderd. En dat vind ik telkens weer een heel interessant fenomeen. U kunt zich voorstellen dat we er verlangend naar uitkijken een en ander te ontvangen. Wat u me over het inlijsten zegt, maakt dat verlangen nog groter. Het zal me genoegen doen het grote boeket in de witte lijst te zien. Dat zal wel heel geslaagd zijn. Hoe moet ik u voor dat alles bedanken? Uw kunst is een toevlucht voor mij. Laat me alle zorgen van het leven totaal vergeten en brengt me steeds nieuwe vreugde. Dat komt omdat uw kunst, meer dan de uitdrukkingsvormen die we al kennen, aanzet tot mijmeren over het niet-reële, over dingen die nog niet gecreëerd zijn. Ach, gelooft u maar, diep in ons hart is er een doorlopende kwelling, een innerlijk gevecht, voortkomend uit het verwoede streven naar perfectie. Alleen eerlijke, doorvoelde woorden zoals de uwe kunnen die malaise verdrijven. Mijn dank daarvoor, beste meneer Bonger.